Net hem afgezezeld. Hey. Maar doodgereden. Maar dat kan niet al. Hey, Bruno, het is een 8 op gewoon. Je ziet met een vloer, die weegt 5 kilometer. Hey, en het is een 8 op gewoon, joh. Nou, hoop ik dat dat goed gefilmd is, man. Ik heb hem altijd op en afgezet. Dat komt toch altijd naar mijn YouTube? Als ik aan het filmen was. Zo dus zal ik aan het... Ik ben niet over de finish gereden. Jawel, hier is een finish, jawel. Jawel, hier is een finish. Nee, hier. Nee, hier op dat feest. Hier op dat feest. Maar we zitten hem nou. Want dat is toch normaal wat Sascha, hey. Het is een nacht, een groep stond voor dat werk gaan. Pas op, hè. Bij de hop, dat gewicht. Mooi, joh. En dat is 90 kilo. En dat is een nacht van wacht zijn. Hij wil wild en vaartelijk, ja. Ik zou het niet doen, hè. Zo, Sascha. Kom mee, kom. Is ze? Man. Dat is woord, manneken. Nog een ronde had ik op elkaar geen grip meer. Hey. Nu weet nou niet, hier had ik een zus gevallen. Huh? Hier had ik een zus gevallen. Ja. Die hadden de maatje gedobbeld, of niet? Dat paas ik. Ik was al niet van.